Bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it. Kras in samenwerking met Fietsrelax biedt een mooie fietsvakantie langs de Maas aan. Vertrekkende vanuit Maastricht doen we de steden Luik, Namen, Dinant en in Frankrijk Hype en Charleville aan om uiteindelijk te eindigen in Sedan. De avond voor vertrek bezoeken we Maastricht, misschien wel de meest Vlaamse stad van Nederland. Dankzij het prachtige weer is het er gezellig druk. Omdat we de rit van Maastricht naar Luik te kort vinden, hebben we besloten om een ommetje via Valkenburg te maken. Het is een mooie rit die ons direct in de juiste stemming brengt. Gelukkig is het nog vroeg en zijn er nog geen toeristen. Een eerste koffiestop kunnen we wel appreciëren. In Valkenburg liepen we even aan bij Gina, die er een B&B uitbaat en die we kennen van Ethiopië. Op de terugweg naar Maastricht fietsen we langs talloze mergelgrotten, rond de Kouberg en over rustige weggetjes. Terug in Maastricht zoeken we de aansluiting op de internationale fietsroute langs de Maas. De rit voert ons richting België, waar we het Albertkanaal volgen naar de Maas toe. We houden even halt bij de sluis van Bessix. Mooi om te zien hoe de schepen door de sluis gaan om het enorme hoogteverschil te overbruggen. Tijd om verder te fietsen richting Luik. Het fietspad loopt nu eens langs de Maas en dan weer langs het kanaal. We naderen een grote industriestad en dat is duidelijk te merken aan de vele bedrijven. We houden even halt bij het standbeeld van Albert I, daar waar het kanaal de Maas ontmoet. In Luik zelf ligt een mooi fietspad langs de Maas. Zo zijn we in no time aan ons hotel, in het hart van de stad. Na ongeveer 70 fietskilometers hebben we onze eerste etappeplaats bereikt.
Dag 2 breekt aan en vanaf nu zullen we trouw de Maas volgen. De route is mooi bewegwijzerd, al gebruiken we liefst de app op onze smartphone. Nu eens fietsen we op de rechter over, dan weer langs de linker. De rit naar Hoei loopt door oude arbeiderswijken en langs verrassend moderne industrie. Het is niet het leukste stuk van de reis. Eens de kerncentrale van Tihange voorbij, wordt het landschap groener en mooier. In Hoei is de wekelijkse markt aan de gang. Het is er gezellig druk, maar we moeten het stadje te voet door. Na een korte koffiestop fietsen we verder naar Namen. Nu en dan passeren we een sluis met stuwen. Het debiet van de Maas moet steeds bijgestuurd worden om de scheepvaart mogelijk te maken. Na 75 kilometer zien we van ver de citadel van Namen opdoemen. Onze tweede etappeplaats is bereikt. Vanaf nu zien we bij iedere stad versterkte fortificaties. Onder een straalblauwe hemel beginnen we aan onze derde etappe. Het is lekker fietsen door een door rotsen geflankeerde Maasvallei. Nu en dan word je verrast door de fantasie van de bewoners. Of wat vind je van dit zwembad? Of moet ik zeggen zwemboot? Nu en dan moeten we langs de Autoluweweg fietsen. Gezien de etappe naar Dinant slechts 30 kilometer lang is, maken wij in Année een ommetje via de Ravel 150L naar de abdij van Maritsu. Deze Ravel loopt langs oude sporen en door de treintunnels richting Charleroi. De terugrit naar de Maasvallei loopt door een sterk heuvelend Ardeens landschap. Wanneer we onze derde etappeplaats bereiken, hebben we alweer 75 kilometer in de benen. Wanneer we de volgende ochtend Dinant verlaten, fietsen we langs de Roche Béart. Dit is een spectaculaire, spitsvormige rots van ongeveer 35 meter hoog, die volledig losstaat van de rest van de klif.
We volgen de linkeroever door een vallei die steeds smaller en ruiger wordt. Na een tijdje rijden we Frankrijk binnen. De eerste stad net over de grens is Givet. Het slapende stadje ligt op de linkeroever in de schaduw van het fort van Charlemont. Deze citadel werd gebouwd in de 16e eeuw en speelde een belangrijke rol in de 80-jarige oorlog. Even moeten we onze Maasboorden verlaten en rijden we door pittoreske dorpjes, om dan plots terug langs de stroom te fietsen. Hoe dichter we bij Hype onze volgende slaapplaats naderen, hoe spectaculairder de omgeving. De vallei wordt smaller, hoger en dicht bebost. Wanneer we het hotel Clos Belle Rose binnenstappen, hebben we 55 kilometer gefietst. De zon laat zich al goed voelen wanneer we onze 5e etappe aanvangen, een rit van 71 kilometer. De natuur is hier mogelijk nog indrukwekkender. De Maas is hier op zijn smalst. De rivier slingert zich door een diepe vallei met donkere bossen. Wanneer de bossen wat wijken, rijden we Monthermé binnen. Voor mij een weerzien na 45 jaar. Het lijkt alsof de tijd is blijven stilstaan. Zelfs de enige camping ziet er nog net hetzelfde uit. De vallei wordt breder, een teken dat we Charleville-Mézières naderen. Dat deze relatief bescheiden stad zo'n monumentaal plein heeft, dankt het aan de ambitieuze grondlegger, de Italiaanse prins Charles de Gonzague. Hij liet in de 17e eeuw een compleet nieuwe stad bouwen naar de laatste mode en noemde dat bescheiden naar zichzelf, Charleville.
De mooiste plek is zonder enige twijfel het midden van het Place du Cal. Het is één groot feest voor je ogen. 28 monumentale panden opgetrokken in dezelfde barokstijl. Het Place du Cal is een kopie van het Place des Vosges, het oudste plein van Parijs. Het enige grote verschil is dat het plein in Parijs werd ontworpen door Louis en dat van Charleville door Clément Métaiseau, zijn broer dus. We zijn toe aan de laatste etappe. Een korte rit van 30 kilometer brengt ons naar Sedan. De Maas is hier enkel nog toegankelijk voor plezierjachten. De sluizen zijn dan zelfs voor de iets grotere exemplaren krap bemeten. Kort voor de middag rijden we het pleintje in de schaduw van het grootste kasteel van Europa op. Het kasteel van Sedan is een van de grootste burchten met een oppervlakte van 35.000 vierkante meter op 7 niveaus. Het is het enige overblijfsel van de voormalige fortificaties in en rond de stad. Na de nederlaag in de Frans-Duitse oorlog werden de meeste verdedigingswerken vernietigd, behalve het kasteel. In plaats van de shuttle naar Maastricht te nemen, besluiten wij de Trans-Ardennen-route te fietsen. Deze route loopt van Bouillon via de Ourthe-Vallei naar Luik. De eerste etappe van de Trans-Ardennen fietsen we van Sedan via Bouillon naar Libramont. Een rit van 50 kilometer, maar overwegend stijgend. We zitten in de derde hittegolf van het jaar en dat maakt de rit superzwaar. Daarom hebben we besloten om de volgende dag de trein naar Hoton te nemen. De rest van de dag hebben we van op een terrasje het abseilen bewonderd. De volgende ochtend vertrekken we voor een rit van 54 kilometer door de Ourthe-Vallei. In Durbuy, met zo'n 400 inwoners, het kleinste stadje van België, houden we halt voor een lekkere koffie. Het is een korte rit, dus nemen we onze tijd. De route door de smalle bosrijke Ourthe-Vallei is zeer afwisselend. Nu eens fiets je langs het water, dan weer door de bossen. Hele stukken zijn nieuw aangelegd. Soms moet je van de fiets om een steil bruggetje over te gaan. Een andere keer is het fietspad onderbroken en moet je een eindje over een bosweg.
wat de rit wat avontuurlijker maakt. Terugfietsend naar Maastricht genieten we nog na van de vele mooie indrukken welke deze fietsvakantie ons nalieten.